levens. Op vele leeftijd. Door het werk van eigen redacteuren en verslaggevers, via persbureaus, telefoon, telex, radio en noemt u maar op. Maar ook door circa 300 plaatselijke correspondenten die het nieuws in hun woonplaats verzamelen, vergaderingen enzovoort bezoeken en deze berichten en verslagen per post aan de krant zenden. Maar ook zorgt de krant er wel voor dat de berichten per koerier worden afgehaald. Hier heeft u zo'n correspondent in de buurt van Leiden. Als u 's avonds de envelop met berichten klaarlegt, weet hij dat de koerier die komt halen, ook al is het laat in de avond. Daar komt de koerier aan. Hij parkeert zijn motorfiets, loopt de tuin in en vindt de envelop met berichten. Eerst nog even kijken of alles er wel in is. En dan maar weer snel naar de volgende correspondent om berichten op te halen. Nog even de gebruikelijke nachtgroet. Hij op zijn motor en wij op de film en we zitten nog sneller in één stap in Leiden. Het gebouw van de Nieuwe Leidse, één van de vier bladen van het de Rotterdammer kwartet. Het is een zonnige ochtend, ongeveer 8:30. Het personeel komt op kantoor. Van de leden van het personeel kan zich de wilde veroorloven er een Solex op na te houden. Maar wat heb je eraan als de band lek is? En hier komen we dan in het kantoor van de Nieuwe Leidse. Een lichte en vriendelijke ruimte waarin het goed werken is. Deze meneer gaat de kamer van de directeur van de Nieuwe Leidse binnen om enige zaken, de dagelijkse gang van de krant betreffende, te bespreken. Want zonder een goede organisatie kan een ingewikkeld bedrijf als een krant is niet draaien. En deze meneer, die u hier met dat reuzenpotlood die koeien van letters ziet schrijven, is de man die het dagelijks nieuwsbulletin klaarmaakt. Wanneer de Leidenaars langs het gebouw van de Nieuwe Leidse komen, kunnen ze zich snel op de hoogte van het belangrijkste nieuws stellen. Hier een redacteur aan het werk, snel nog een paar berichten typend. Hij geeft ze aan de chefredacteur. En dan komt de koerier die de vereiste stempels plaatst en in grote haast naar de trein rent om de kopij zo spoedig mogelijk op de zetterij in Den Haag te brengen. Zal de koerier de trein halen? Dat is elke dag weer de grote vraag. De spoorwegen in Nederland hebben de naam veilig, vlug en voordelig te zijn. Vlug, dat ziet u, lopen, lopen man! Hè, net te laat. En nu is het laatste nieuws een half uur later op de zetterij en is Leiden toch werkelijk in lasten. En hier
zijn we dan in Den Haag, het gebouw van de Nieuwe Haagse aan de Grote Marktstraat nummer 7. En hier ziet u dan de hoofdredacteur van de Rotterdammer bladen. Rechts op de film, dokter E. Diemer, in gesprek met de directeur van de Nieuwe Haagse, de heer Bol. De heer Diemer doet het boekje open, maar waarover mogen wij u helaas niet verklappen. En hier dan de stadsredactie in Den Haag. Lopende, schrijvende, telefonerende mensen. Altijd druk bezig. Dat past nu eenmaal bij een krant. Buitenland die u hier ziet, houdt zich dagelijks onder andere ook bezig met het lezen van allerlei buitenlandse kranten, speurend naar nieuws in het belang van de lezer. En dan een stadsverslaggever. Die bericht van een auto-ongeval krijgt, waar hij direct heen moet. Gelukkig is het niet ernstig, dat ziet u ook aan zijn lachend gelaat. Maar terwijl de verslaggever zich naar buiten spoedt, wordt de fotograaf gebeld. Van het ongeval wordt de situatie opgenomen. Er is een motorrijder onder een auto gekomen. Snel een paar aantekeningen gemaakt en 's avonds vindt u het bericht met foto in de krant. Het apparaat dat u hier ziet is een telexapparaat. De vingervlugge telexiste bedient eigenlijk een verschrijvende elektrisch werkende machine die berichten naar Rotterdam, Amsterdam, Londen enzovoort doorgeeft en omgekeerd berichten uit die plaatsen opvangt, op hetzelfde moment dat ze worden gediept. Onze koerier gaat voor de zoveelste keer naar de zetterij. Omdat het ditmaal gefilmd wordt en hij goed in het beeld wil komen, laat hij voor de grap een velletje vallen. Nu, dat gunnen we hem, zelfs de beste breister laat wel eens een steek vallen. Op het laatste moment worden hem nog enkele velletjes voor de zetterij in de handen gestopt. En dan komt hij op de zetterij, in vaktaal ook wel zweterij genoemd, vanwege de hoge temperatuur die er heerst. Hij geeft zijn berichten af aan de chef, die ze over een aantal zetmachines verdeelt. Daar staat al een zetter op om zijn aandeel in ontvangst te nemen. En dan nu zo'n zetmachine of linotype wat dichterbij. Op het toetsenbord zijn de toetsen verschillend van kleur. Door het aanslaan der toetsen vallen de letters of matrijzen uit het magazijn in een gleuf tot een regel vol is. En nu Rotterdam, het bekende gebouw van de Rotterdammer aan de Witte de Witstraat, waarin van 1947 tot 1958 werd gewerkt. Gelukkig is er thans voor redactie en administratie een nieuw gebouw, maar dat is een film apart.
Hier de redactie van de Rotterdammer. In de telexkamer wordt juist een belangrijk bericht ontvangen. Een van de redacteuren scheurt het af en maakt het direct gereed voor de zetterij, want het moet vandaag nog in de krant. Wanneer alle berichten dan zijn gezet, kunnen de pagina's worden opgemaakt. U ziet hier een vijftal pagina's of vormen liggen, metalen randen waarbinnen de kolommen kunnen worden gelegd. Dit is het werk van de opmaakredacteur en wanneer deze een pagina klaar heeft, gaat die naar een machine die Preeg heet. Met een hamertje wordt het zetsel nog wat aangeklopt, zodat alles volkomen vlak ligt. Dan gaat er een stuk wildpapier ter grootte van een krantenpagina over en een soort dekentje om de druk gelijkmatig te doen zijn. Dan wordt de vorm onder de preeg geschoven, een druk op de knop en met een gewicht van 150 kg per vierkante centimeter wordt het lode zetsel in het papier geperst, zodat we een afdruk krijgen die we zo kunnen lezen. Een positieve afdruk die matrijs wordt genoemd. En wat gebeurt er nu verder met zo'n matrijs? Eerst wordt deze wat bijgeplakt en bijgeknipt. Dan komt in de machine een droogtrommel. Hier worden de randen eraf gesneden. En dan komt de matrijs in een machine die in enkele ogenblikken een halfronde gietvorm maakt van de pagina, zodat deze op de cilinder van de rotatiepers past. De stiep wordt eerst nog wat bijgefreesd. Daarna krijgt het gloeiende metaal een sproeibad om af te koelen. En dan kunnen de stieps op de pers worden gemonteerd. Telkens twee tegen elkaar en vier naast elkaar, zodat in één omwenteling 8 pagina's kunnen worden gedrukt. Aan de hand van zogenaamde maskers waarop voor elk agentschap naam en adres van de agent en het aantal te verzenden kranten vermeld staat, de pakketten worden gereed gemaakt. Bij het aftellen mag geen vergissing worden gemaakt.
Want dan kan het zijn dat de verzorger niet voldoende kranten heeft om als een abonnees te bedienen. Er wordt op de klok gewerkt. Er moeten pakketten naar de trein, naar de autobussen, die diensten vanuit Rotterdam met wijde omgeving onderhouden. Maar bij alles is spoed de boodschap. En dan gaat het in vrachtwagens naar de Rozenstraat. Het gezellige stoomtremmetje naar Voorne en Putten neemt de kranten voor Den Briel, Hellevoetsluis, Zuidland, Flaké enzovoort mee. De helpende hand ontbreekt ook hier niet om alles zo snel mogelijk op de plaats van bestemming te brengen. En als dan de machinist de inwendige mens heeft versterkt, zet het tremmetje zich in beweging. Goede reis en zorg dat de kranten op tijd in Voorne en op Flaké kunnen worden afgeleverd. En dan hier weer een ander facet van de expeditie. Een bestelauto van de Nieuwe Leidse heeft elke middag zijn vaste route. De chauffeur legt het pak kranten oudergewoonte op de brievenbus en hij weet dat niemand eraan komt totdat de bezorger ze weg komt halen. Hier is een brug, een afhaalpost, en ook de brugwachter steekt welwillend een handje uit. Maar ook op de meest afgelegen plaatsen worden service van dagelijkse verzorging verleend. Pas op je hand, Raymond. En hier is een uitdeelpost van de Nieuwe Haagse in Scheveningen, waar de krant door niet minder dan 10.000 abonnees wordt gelezen. Dat gehaast spelen zich ook gemoedelijke tafereeltjes af. Hier komt een huismoeder naar ons loket om een advertentie op te geven. Ze is haar poesje kwijt. Leest u maar. Vermist mijn lieve poeleke, zwart met witte poten. Luister naar de naam Nini, tegen beloning terug te bezorgen bij mejuffrouw Kattevel, Hoogstraat 6, naast Slager Veelworst. Ach, juffrouw, hier is het geld en zorgt u alstublieft dat ik mijn katje terugkrijg. Op de advertentieafdeling is de klant koning. Men zorgt ervoor dat dag voor dag alle advertenties op tijd worden doorgegeven, dat ze allemaal op de juiste plaats komen
en dat kost vaak heel wat hoofdbrekens. Abonnementenafdeling moeten vele tienduizenden abonnees worden geadministreerd. Het Rotterdammer kwartet telt niet minder dan bijna 100.000 lezers en we kunnen dus veilig aannemen dat de krant elke avond door minstens 500.000 lezers wordt ter hand genomen. Geen krant kan zonder goed ingericht archief. Hier het archief van de Rotterdammer, waaruit de redactie en administratie 1001 wetenswaardigheden kunnen putten. Zoekt u een bepaald bericht uit 1914 bijvoorbeeld, hier wordt het voor u opgezocht. Maar dan wordt het toch zo langzamerhand tijd dat de krant bij u in de bus valt. Kijkt u ook 's avonds naar de krant uit en vraagt u, is de krant er al? Bij de Rotterdammer houden we rekening met de jeugd. Spekkie en Blekkie, het dagelijks glimlachje Ferdinand, zijn zeer in trek. Hé, wat is dat, denkt deze meneer. Een kleine vergissing, een blanco pagina, een technische onvolkomenheid die zelden voorkomt, maar het kan nog alles gebeuren. En hier de jeugd in spanning. En dan gaan we naar het dorp. Naar het vierde blad van het De Rotterdammer Kwartet, het Dordts Dagblad, aan het Schepperplein. Hier hebben onze collega's de service tot uitdrukking willen brengen die de krant zou moeten kunnen verlenen. Wat u gaat zien is dus niet zoals het is, maar wat het zou moeten zijn. Let u nu eens op deze meneer. Moet u zien. Dag meneer. Het hele personeel treedt aan en al direct zo'n prachtig bord door het Dagblad, een gezellige krant op de balie. Een voetenbankje meneer. En u lust zeker ook wel een lekkere sigaar. Dan een vuurtje. Meneer, wat wilt u nog meer? Ja, meneer wil iets. Komt u even verder, meneer, dan kunnen we de zaak bespreken. Mag ik u even voorgaan? Het is warm. Neemt u plaats, meneer, en wilt u misschien een kop thee? Nou, nee, liever niet. Wat dan wel, ziet u het zelf maar. Met nadruk wijzen we erop dat wat u nu gaat zien een uitzonderingsgeval is. U mocht eens denken dat het hier gefilmde meer voorkomt. Even een roep naar de overkant. Aan de ene kant de fles en de slang zorgt ervoor dat het koele nat aan de andere kant in het glas vloeit. Ja, in het dorp staan ze voor niets. Alsjeblieft, meneer.
dat smaakt. Maar nu willen we dan toch wel eens tot zaken komen. Juffrouw, luistert u eens. Meneer wil een advertentie opgeven. Kijk. Zo hoog en zo smal. Ziet u wel? En zorgt u ervoor dat hij morgen in de krant staat, op de goede breedte en op de goede hoogte? Prachtig. Een voetenbankje, een sigaar, een glas bier en kijk u eens, een erewacht. Als deze klant nu niet tevreden is, nu, dan weten wij het ook niet meer. Maar wat is nu het lot van de krant de volgende dag als ze gelezen is? Men noemt de krant niet voor niets eendagsvlieg. Er wordt vis mee ingepakt. Ze dient als ondergrond voor een nieuw behangetje. Hier heeft u het zondagsblad. Een blad dat door de lezers bijzonder wordt gewaardeerd en waarop we een week lang met z'n allen hebben gezwoegd. Een flinke kolen stijfsel erop en daar gaat het aan de muur. Eigenlijk jammer, vindt u niet? Dat kruiswoordraadsel kan ik meteen nog wel even oplossen. Maar dan heeft hij toch buiten de waard gerekend, want er moeten geen kruiswoordraadsels worden opgelost, er moet behangen worden. Ziet u wel? En dan nog een facet uit het leven van de krant. Echt een stuk tragiek. Steeds kleiner worden de velletjes. De Rotterdammer, de Nieuwe Haagse, de Nieuwe Leidse, het Dordts Dagblad, allemaal ondergaan ze hetzelfde lot. U ziet het gebeurt secuur. Met een stopnaald gaat er een touwtje door en worden de velletjes gebundeld. U raadt al waar het heen gaat. En nu kunnen wij onze microfoon wel ophangen en sluiten met ons commentaar, want deze beelden spreken duidelijke taal.